Steek. Gemeenten worden er de hele tijd gekker op. Begrazen. Geen meer, maar het gewoon oplossen liet het toch vee. In de gemeente Tietjextra Bart dit alles skoft. Martin Reitsma had zijn eigen bedrijf en geeft mij zijn ski op alle velden deel. Wij waren hier door gemeentes of door particulieren, maar in ieder geval wezen die groen hebben. En daar begrazen we onze skiën bij de gas korte houden, een soort levende gasmijnen ben wij. Goed zo, wij dan. Kom eens hier. Als wij gewoon daar starten, dan hebben we natuurlijk net alle dagen. Dat heel wat terrein gaat natuurlijk veel sneller met gras dan heel droog waar. Dus wij doen nu starten we hier, we zijn kunnen en dan bijvoorbeeld dat dit nog op wil zo wijzen, zo dan kunnen we naar een volgend vak in, omdat we weer meerdere vakken hebben. Mocht het gebiedje klaar waar we dan bezig zijn, dan gaan ze met of de hoen, als we erin kunnen, zeg maar een paar kilometer erin, gaan we de hoen dwars door het dorp en dan brengen we naar de volgende locatie. Dan bouwen we dan net weer op en dan zetten we ze del. En wij zijn net herders die de hele tijd bij de schip staan. Wij zijn dus moderne herders nemen wij het zelf een beetje. We moeten met die stroomnetten door. En dan doen we, en dat heel veel, maar hebben we dan een auto aan elkaar en dan hebben we dan de juiste schip op elkaar en dan brengen we naar een oordwarpgebied van dat zo afhankelijk van het gebied waar we binnen. Net justeren dat er snellere wiesen te betinken binnen, is begrazen voor de natuur beter. Mijn mening is heel erg snel, dat klopt, maar het is natuurlijk zo van ecologisch beheer. Alle flora en fauna, vooral fauna bloot bestaan, de dieren en de moezen en de vlinders en de wierms en dan nemen we alleen maar op al de libellen, larven, alles kan voortkomen omdat het skiën, dat zijn oren en dat vlinders wel voort. Maar meer wil het opzoeken en dat is het voordeel van skiën. Doch krijgen mensen vaak de neiging om nog een meer de roehinnen te heljen. Maar Nevers Reitsma jet dat net helemaal bij het begrazen. Ik vind eigenlijk, het is wat roegig en dat is gewoon geen gas meer, dan ben je net biologisch bezig. Of biologisch, natuurlijk bezig. Maar ja, sommige mensen eisen willen sommige stukjes nijmenen wat heel roeg is of een biemenen. Maar in principe is het wel van de natuurlijke begrazing dat het een natuurlijk beeld is dat het lang en kort gas blijft, zeg maar.